Multifestijn. Beste dames en heren, welkom op de Multifestijn, waar Bosnië-Herzegovina deze jaar ook deelneemt. Vandaag op deze plek, wij hebben een volksdans die uit Bosnië is gekomen gisteren, met bus. Ze hebben heel veel moeite gedaan om vandaag hier op te treden. Ik wil een applaus voor onze bezigheden. En ja, ze kunnen beginnen, alsjeblieft.